Brassen om binnen. In deze serie bezoek ik verschillende studentenverenigingen in Lauwert en nu ben ik bij Osiris. Osiris is verbonden aan het Van Hal Instituut in Lauwert. En ik ben benieuwd wat ik jongen aan je zien kom. Yeah, I'd like to dedicate this record right here to my main man, Johnny Cash, a real American gangster. I got my nephew Whitey Ford on the guitar. De studentenvereniging Osiris die is voortgekomen uit 3 studentenverenigingen uit Bolzert, Ljouwert en Greens. En dit pand waar we nou binnen, hoe wordt dat eigenlijk gefinancierd? Wij hebben de mazzel dat wij op Squalle, het Van Hal, ik nog een kroeg runnen, het Grand Café. En daar halen wij een liet stukje winst uit en dat maaien wij van Squalle broeken om dit pand te helpen financieren. Get my money, buy my medicine, buy my medicine, buy my medicine. Get my money, buy my medicine, buy my medicine, buy my medicine. Yeah, you know. Goeie Goeie. Volgens mij ben je ook een student. Waar ben je? Ik ben Yveske de Jong van de gemeente Ljouwert. En Peter Postma, ook van de gemeente Leeuwarden. nou ja, wij ben hier vandaag om een check te doen voor het gloed, voor het feestje. hoe gaat het in zijn werk? Nou, wij leren de studentenvereniging een muziekinstallatie vol uitzetten. Dan geven we maar deze meter hoeveel gloed had ze maatje. Osiris had geen oerles. Ach, er zullen best wel eens klachten, maar met elkaar lossen we dat ik op. More dedicated, the more medicated. You feel me? Girl, my love's gonna last just as long as my high. Is er de gemiddelde Osirisganger beschreven? Alles kan, alles mooi, maar gewoon is ik al vaak gek genoeg. Want ik heb gezien dat er de ene die had een bloeskoon en de oren die rintje rast op klompen. Dus er is een enorme diversiteit. Het gaat om wat erin zit en net wat jongen heeft uiteindelijk. Al zorgen wij ik wel een beetje naar uitstraling vanzelfs, niet qua selectiebleden, ja, maar naar de burden. Oh, wat is dat dan? Ja, de burden, dat zijn de hotelschoolgangers. Geen verkeerd volk, maar wel heel oors is dat het bij ons is. Maar die draag ik bloesjes. Ja, maar dat moeten we maar de kraag omheen en maar de noos in de loft. Dat is dan weer oors dat het hier is. Hè. Nee. Een combinatie? Een combo. Een busje? Die is een groepje muzikanten. Ja, dat is een Nee. muziek, maar een combo. Geen idee. Een snack? Een? Een combo. Volgens mij een auto. Wat wil je met een combo dan? Ja, ik wil graag weten wat het is. Een combo. Nee, ik weet het ook niet. Nou, burgermenu bestellen. Dat echt niet weten wat het combo betekent. Wat stel je een bijzonder intelligente vragen? Het is het dwars er alles in. Combo bestaat wel in de muziek. Hè? Combo? Ja. Nee, dat wordt ken ik net. Zit ik net in mijn woordenboek zo? I really don't know. Nee, het zijn 2 hele verschillende dingen tegelijk doen. Zoals een pizza eten op het toilet of zo. Paul, jij bent deurbeleid, vertel eens. Nou, als deurbeleid ben je verantwoordelijk voor wat hier allemaal gebeurt. Je houdt de kroeg in de gaten, de mensen in de gaten, wat er buiten gebeurt in de gaten. Deurbeleid is nuchter en dat is omdat hij dan altijd adequaat kan handelen. Vind je het leuk om dit werk te doen? Ja, ik vind het leuk. Je ziet wat er allemaal gebeurt. Nou, wat mensen doen, het is leuk om te zien. Dronken vrouwen die alleen naar huis willen, laat je dat toe?
Nee, vrouwen worden niet alleen naar huis gelaten. Daarvoor hebben wij een regel dat ze door een man of een andere vrouw naar huis gebracht moeten worden. Als een vrouw alleen echt wil gaan, dan zorg je gewoon dat er even gauw een man uit de kroeg gehaald wordt die netjes de vrouw naar huis brengt. En ik heb ook gehoord dat jij EHBO-cursus hebt gehad. Is dat een vereiste? Ja, dat is een vereiste en door een assistentiecommissie van onze vereniging wordt de EHBO-cursus georganiseerd en daar word je als deurbeleid voor uitgenodigd. Dankjewel. Fijne avond. Moment voor mij in mijn carrière. Ik praat je maar Julia Caesar. En net de echte, maar Julia Caesar, de mascotte van Osiris. Praat zo Nederlands of Fries? Ja, maar Fries. Julias, waarom Osiris? René Rooij van die geiligheidjes op. Kun je wat vertellen daarover? De traditie van de mascotte, dat is eigenlijk al 10 jaar oud. Zelfs nog ouder, want Osiris is uit 3 studentenverenigingen ontstaan en Demeter is er 1 van. En hun hadden al een mascotte, een witte bok als mascotte. En dat is meegenomen hier naartoe. En waar verblijft hij normaal gesproken? Hij staat op een geheime plek, omdat studentenverenigingen onderling nog wel eens de gewoonte hebben om dingen van elkaar te confisceren. Bijvoorbeeld mascottes of de vlag. Dus ja, niemand mag natuurlijk weten waar die staat, alleen de bokcommissie. En hoe zit dat eigenlijk? Mag dit zomaar een bok in een studentenvereniging? Ja, er zijn voor de rest geen speciale regels voor, zolang die maar geregistreerd staat met zijn oormerkje. En elke keer natuurlijk een vervoersregeling moet je invullen, maar ja, voor de rest is het allemaal geen probleem. Ik ben zo. Dit wie van Brassenon bidden voor deze weekend. Ik wie bij Osiris. Volgende weekend ben ik bij de Navigators. Zorg ik je dan weer? Hoi! Hoort, hoort! De pedaal aan het woord!